Het bijzondere nabouwde VOC-skip baat een perenlien aan in Den Helder. Skipsbouwer Jelle Talsma keepert het en helpt het naar huis. Hij wil het skip opknappen in gearworking met Empathec, maar sanjemde werk-leertrajecten. Om er zo een warm belevingscentrum van te maken. Het skip zou een plakje in de Willemshaven krijgen, maar dat giet nou dus net terug. We hebben in Harlingen een plan wat we het waterfront van Harlingen noemen. En in het nieuwe Willemshavenbekken, dus het waterbekken, is beperkt plaats voor een aantal functies. En dat betekent dat we in het meest luwe gedeelte, waar de Prins Willem eigenlijk had willen liggen, nu een passantenhaven is geprojecteerd. En daar is op dit moment dus het college mee verder gegaan. Dit nijs is een grote teleurstelling voor Talsma. Ik denk dat ik met name wat ambitieus geweest ben. De grootte van het plan het misschien wel te groot geweest. We doen het nou op 12 litere punten. We doen het in Greens mijn koftjolk. En we hebben het hier in Harlingen die in mijn lietskoetsje. Nou ja, dat is meer beheersbaarder. Ik denk dat we het daarbij litten moeten. En nou ja, dat hebben we verleerd. Ben je schande voor zijn skip? Het is heel erg schande voor het skip. En dat wil ik zeggen, want de basis die er leidt, nou ja, hij leidt je erachter. Het is een prachtig mooi skip. Het is met heel veel zwaar gemaakt destijds. In Makkum. Het heeft een hartstikke mooie historie. Dus qua publiciteit zou er heel wat uithellen kunnen. Qua reuring zou er heel wat mee kunnen. Dus ja, het is zonde van het skip en zonde van de kans die er lezen doet. Die toeristische boost krijgen we ook met functies die we nastreven. Dat is watersport, de bruine vloot zoveel mogelijk faciliteren. Zorgen dat er een dagrecreatieve voorziening komt op de kade. Er zijn loodsen die nu er echt heel verlaten bij liggen, waar nieuwe functies aangegeven moeten worden. En de riviercruises en de internationale cruises. Talsma verwacht het net dat er nog interesse voor het skip is. Het is nou wachtje op een sloopvergunning. Heerlijk de toekomst dat het sloopt wordt. Ik denk het wel. Ik denk dat het in deze huidige tijd dat die kans heel groot is. Ja. Ja.